Nou, ik had al gehoord dat ze aan het trekken waren. Dus ik denk, nou, dat is wel heel vroeg dit jaar. Het is nog niet eens maart. Het is nog februari. Maar kijk ik hier toevallig in het putje. Ik denk, eerst er zit niks. Kijk nog een keer goed. Haal ik er een salamandertje uit. Het eerste salamandertje voor dit jaar. Moet je zien wat een mooi koppie. Oh. Maar ik vrees het een beetje voor ze. Want ze lopen ons natuurlijk de hele dag te besproeien. En de natuur maken ze daarmee helemaal in de war. Ons biosysteem. Maar ik zal hem even naar de waterkant brengen. Ja, daar ben je er alvast. Zo. Kijk. Zal nog even één keer erop houden. Zo, jongen. Nou, ik denk dat je een van de eerste bent dit jaar die bij de waterkant komt. Oh. Nou, moet ik op de knieën ook nog. Even kijken hoe je het vindt. Oh, het is wel heel koud natuurlijk, dit water. God, het is het water koud. Ik zet hem wel eventjes hier in de bosjes. Oh. Kijk, hij is snel weg. Even laten zien hoe snel die is. Oh, hij gaat gelijk weg. Hij kruipt gelijk weg. Hup, zo. Nee, dat redt hij wel. Dus dat was de eerste van dit jaar, jongens. Losgelaten in de hank, in de oven. Nou, gelukkig is het water vrij hoog, maar ze zullen dit jaar wel weer behoorlijk tekeer gaan, daarbovenin. Met dat geo-engineering. Dus de natuur krijgt weer harde klappen. En dan krijgt het klimaat de schuld. En ondertussen zeggen ze economische zaken en klimaat. Nee, economische zaken en milieu. Dus ze maken alles kapot. Express. Geen bloemen meer. Oh, wat erg. Maar... we zien, mijn eerste mooie salamander van dit jaar. Joehoe! Ik ga gelijk overal even kijken, want het is weer begonnen. Doedeldokie.